Hoi, hier ben ik weer live. Leuk dat jullie er ook weer zijn. Het is ietsje later begonnen, omdat ja, eigenlijk weer hetzelfde even als een tijdje geleden. Maar goed, ik zal even kijken of ik mensen zie. Ja, eigenlijk zou ik op die andere lijn beginnen, maar op een of andere manier weet ik gewoon niet hoe ik daar moet komen. Welkom, ik zie niet wie er zijn. Ik zie eigenlijk alleen poppetjes, dus het zou leuk zijn als jullie zeg maar laten merken wie jullie zijn en hoe en wat. Vandaag gaan we het hebben over beroepen. En ja, dat is eigenlijk hetzelfde een beetje als de vorige keer, maar dan andersom. Dus ik laat dus nu niet een kaart zien of ik laat geen twee kaarten zien. Ik zeg een beroep en dan ben ik benieuwd van jullie of jullie weten om welk beroep het gaat. Nou, laten we beginnen. Je kan natuurlijk, ik heb zelf deze, hè, de Gilded Reverie heb ik. En dan heb ik het zeg maar uitgespreid van 1 tot en met 10 en van 11 tot en met 20 en 21 tot en met 30 en 31 tot 36. Dat heb ik gewoon in rijtjes van 4. Dan heb ik ook nog apart zeg maar liggen deze. Deze twee heb ik, of deze drie heb ik nog apart liggen. En de Expanded Lenormand set, die heb ik ook nog liggen. Ja, het kan zijn dat je met deze werkt, maar dan heb ik niet alle beroepen voor je, maar deze kan je ook werken. En met de Lenormand, maar dat geldt hetzelfde, daarvoor heb je niet alle beroepen, zeg maar. Dat is deze. Oké, we gaan beginnen. Ik weet natuurlijk niet hoeveel mensen hier zijn en ik weet ook niet hoeveel mensen er meedoen. Ik kijk gewoon hoeveel mensen er meedoen. Dan kunnen altijd nog later mensen meedoen. En nou, ik ga dus beginnen. Het eerste woord, en dat heb ik eigenlijk vorige keer al verklapt, met wat betreft het einde aan het filmpje. En daar heb ik het over het beroep chirurg. Nou, dus aan mijn vraag is aan jullie. Welke beroep of welke kaart hoort daarbij? Welke kaart hoort bij chirurg? Dat is dus de vraag. Ik wacht gewoon een minuutje, want stel je voor dat, ik weet niet hoeveel mensen er hier komen kijken nu. Maar dan zie ik dat vanzelf wel. Ik zie het wel vanzelf wel verschijnen. En mocht het niet zo zijn, dan ga ik gewoon na een minuutje door. Want dan zorg ik dat alle kaarten er zijn. En dan kunnen jullie dit gewoon thuis, zeg maar, oefenen. Oké, chirurg. Nou, dat verwacht je niet. Meestal zou je zeggen de kaart, de zeis. Maar in dit geval is dat het niet. Vorige keer kwamen mensen aan met de zeis, wat ook heel logisch is. Want de zeis is, absoluut, dat had gekund. Alleen, het is de doodskist. En dat is niet iets wat ik zelf heb verzonnen, maar het is inderdaad zo wat er al heel veel mensen, of tenminste wat ik zo geleerd heb, laat ik het zo zeggen. Dus de zeis is het niet, maar het is de doodskist. Oké, en als tweede beroep, dat is, wie weet het, kleuterleidster. Ja, dat is op zich niet zo heel erg moeilijk, denk ik. Maar ik ben wel benieuwd wat jullie ervan vinden en erbij denken. Dus, ik wacht nog even. Dus het gaat om kleuterleidster. En het is niet een Expanded Lenormand kaart, het gaat om een gewone 36 kaart. Dus ik denk dat deze niet zo moeilijk is voor jullie. Dat is het kindje. Kijk, het kindje die is kleuterleidster, dus dat is op zich niet zo heel erg moeilijk, denk ik, voor jullie. Dan ga ik naar de volgende, dat is vroedvrouw. Dus op zich denk ik dat jullie deze ook wel weten, vroedvrouw, en die op zich ook niet zo moeilijk is. Ik zal hem er even vast bij pakken. Dan kan je zeg maar een beetje bekijken of je wel of niet wil. Ja, ik zou op de andere live gaan, maar ik ben helaas, lukte het me niet.
Ik weet ook niet waarom en hoe en wat. Maar goed, ik denk, ik ben gelukkig. Lukt het me nu wel om live te gaan. En ik heb het nu over, nou ja, beroepen. Wat voor beroepen zijn het? En ik heb het over vroedvrouw. Dus als je zeg maar, het kan wel eens zijn dat je zegt van, hé, ik weet niet goed wat voor beroep wat bij mij past. Wat zou nou bij mij passen? En je hebt echt werkelijk geen idee. Dan zou je de kaart in principe kunnen raadplegen. Gewoon schudden. Kijken welke kaart eruit komt. Je kan 1 kaart trekken, je kan er een paar trekken, maar net hoe jouw gevoel is. En dan kan je gewoon kijken op de kaarten waar je, nou ja, wat bij jou past. En wat resoneert bij jou op het moment. En dat is eigenlijk heel erg mooi hoe je het kan doen. Ik had het over vroedvrouw. Dat is de ooievaar. Dat is op zich wel logisch, denk ik. Ik denk dat jullie dit ook wel weten. Oké. Dan stop ik even weer terug. Nou, mochten jullie er zijn, stel je even voor, want ik zie dus niet wie er online, ik zie er wel hoeveel er online zijn, maar ik zie dus niet hoe en wat. Oh, wacht, ik zie het wel, sorry. Inge zie ik, hoi Inge, leuk dat je er bent. Ik moest even op een andere vlak kijken, leuk dat je er bent. Vorige keer was je er ook, super. We gaan het hebben over beroepen. En het kan zijn dat je het zelf niet weet. Nou, denk ik altijd wel zelf van, hé, waarom zou iemand zelf niet weten wat voor beroep hij heeft of wat voor beroep hij wil doen? Maar het is wel een vraag die jij kan krijgen als je zeg maar met klanten werkt. Er zijn klanten bij die weten echt niet wat ze willen. En dan is het wel handig om een kaartje te trekken. Het volgende beroep gaat over vrachtwagenchauffeur. Welke kaart van de gewone Lenormand, dat zeg ik even bij, vind jij geschikt als vrachtwagenchauffeur? Waarvan je denkt van, hé, dat is wel iets voor een vrachtwagen. Het is een kaart die ook gebruikt wordt om zeg maar te zeggen dat je op reis bent. Daar is die kaart ook voor. Daar staat die specifiek voor. Maar hij staat ook specifiek voor vrachtwagenchauffeur. Dus ik ben benieuwd welke. Ja, de weg, dat klopt. Helemaal goed. De weg die staat voor vrachtwagenchauffeur. Klopt. Heb je super, heb je helemaal goed. Het is ook vaak zo, of eigenlijk is het altijd zo, dat er 1 kaart staat voor 1 beroep. Dus je hoeft niet 2 te doen, net zoals vorige week. Maar je houdt het gewoon bij 1 kaart. Kido. Dan gaan we naar de volgende. Dat is... Kido. Dan gaan we naar de volgende. Dat is... Hoi Inge. Leuk, ken ik nog niet. Leuk dat je er bent. We hebben het over beroepen. Dus ik ben heel benieuwd of jij ook weet wat voor beroep, zeg maar, ik ga zeggen. Komt-ie. Dakdekker. Welk beroep, zeg maar, als kaart, dat je denkt het beroep dakdekker. Wat geeft het beroep dakdekker aan? Welke kaart is dat? Ik pak hem er even bij. Dus welk beroep van de kaarten geeft aan dakdekker? Je hoeft eigenlijk, het is gewoon heel simpel, je hoeft eigenlijk ook niet echt goed bij na te denken. Denk maar aan een dakdekker en waar die voor, ja, wat doet die precies? Waar staat die op, zeg maar? Ik wacht nog even een half minuutje. Juist, het huis. Goed zo. Kijk, ik ben ook wel heel erg benieuwd of jullie andere kaarten trekken dan ik zelf heb geleerd, laat ik het zo zeggen. Want ik ben ook wel heel benieuwd van, ja, dus kunnen best wel voor een aantal beroepen ook een aantal verschillende kaarten staan, lijkt me, weet je wel. Dus dit is het huis en dat staat voor dakdekker. Helemaal goed, Inge. Super. Dan, nou, dresseur. Dus dresseur, waar staat die voor? Het werken met paarden, zeg maar. Dus waar staan, wat voor kaart is dat? Wat voor kaart is dat? Van de gewone Lenormand, zeg ik er nog even bij. Dus je hebt het beroep dresseur. Welke kaart staat daarbij? Ja, Inge, super. De ruiter.
Klopt. Ruiter staat echt voor dresseur. Daar staat hij voor. Dan gaan we over naar... dat is één van de expanded Lenormand. Dus nu kunnen de mensen... Ja, misschien dat het ook nog wel in een andere kaart ligt van de gewone Lenormand. Maar ik ben ook gewoon heel erg benieuwd of er mensen zijn die in de expanded Lenormand, of die denken van, oké, die kaart ligt daarvoor, dus kijk even in de extra kaarten. En dat heeft te maken met klokkenmaker. Dus iemand die klokken maakt. Ik ben heel benieuwd of jij weet, het heeft met een expanded Lenormand te maken, welke kaart dit is. Dus welke kaart geeft aan klokkenmaker? Jullie mogen allemaal meedoen. Ik zie dat Ingrid of Inge. Wacht even, we hebben 2 Inges. Hey, we hebben 2 Inges. Grappig. Dan moet ik even goed kijken natuurlijk, dat ik wel de goede Inge heb. Maar het gaat dus om klokkenmaker en... Inara, goedemiddag voor jou. De Ruiter. Nee. Juist. Goedemiddag, Boeske. De tijd. Kijk, de tijd, dat is het. Dus het heeft te maken met de tijd. Ja, goed zo Inge. De tijd, ja. Ik weet niet of jullie allemaal natuurlijk de expanded Lenormand hebben. Dat weet ik niet. Want als je het niet hebt, dan kan het wel wat moeilijker zijn. Maar in principe is dat de tijd, absoluut. Nou, dan komt er nog een expanded Lenormand kaart tevoorschijn. En dat heeft te maken, en als jullie de expanded Lenormand hebben, kijk even bij je kaarten apart, welke het zijn. Dit heeft te maken met, het is op zich heel makkelijk, brugwacht. Je kent de kaart niet. Oké. Inge, ik ga je zo even wacht, ik zal je even de kaarten laten zien, want de expanded Lenormand. Misschien heb jij die niet, misschien heb jij de gewone. Kijk, dat zijn deze. Je hebt dus de tijd, brug, dobbelstenen en het masker. Dat zijn de 4 kaarten van de expanded Lenormand. Die heb je. En je hebt, kijk, deze 4 ook. Die zou je ook niet kennen. Wensput, kompas, doolhof en de loop. Die heb je ook. En die zitten bij de expanded Lenormand. Ik zal nog even zeggen wat het antwoord is voor brugwachter. Schip. Ja, vind ik wel op zich wel een goede schip. Zeker als je de gewone Lenormand alleen hebt, dan is schip, vind ik gewoon heel goed verzonnen. Ja, ik denk ook niet dat er een andere kaart voor is dan schip. Heb je de expanded Lenormand, dan is het deze. De brugwachter. Dat is de brug. En Inge, inderdaad, als je het niet hebt, de expanded Lenormand, is het wat moeilijker als ik zeg van, joh, het is een expanded Lenormand dingetje. Ik zou je nog deze laten zien, Inge. Dat zijn de extra man en extra vrouw. Dat is op zich ook wel heel fijn om te hebben als, in plaats van de gewone Lenormand. En deze, zeg maar, de extra vogels. En wat ook leuk is, dat is de hond. Die is dan, het is een andere, het is niet extra, maar het is een anders getekend. Inge, heb jij de male Lenormand of heb jij heb jij deze? Heb jij de male Lenormand of heb jij de Gilded Reverie gewone Lenormand? Daar ben ik wel benieuwd naar. Dus laat me even weten. En de expanded Lenormand ziet er zo uit. Dat zal ik je even laten zien. Dat is deze. Hier is ook wel wat dikker. Er zitten 11 kaarten meer in, zeg maar. Nou, is op zich, ik moet zeggen, ik vind het fijner om meer kaarten te hebben, omdat het eigenlijk veel duidelijker is dan de 36 stuks, als ik eerlijk ben. Nou, ook weer een expanded Lenormand kaart. In de casino werken. Als je werkt in een casino, wat voor kaart geeft dat aan? En dan heb ik het weer over expanded Lenormand. Welke kaart geeft dit aan? Ik zal hem er even bijpakken.
Oh, de eerste heb je, de mail. Ja. Ik ben begonnen met de mail. Inge verbaasd. Ik ben begonnen met de mail normaal. En toen ben ik zachtjes aan Deal with Reverie gaan doen, omdat ik die heel erg mooi vond. Deze. En nu ben ik dus weer op de Expanded Le Normand sinds 1,5 jaar, 2 jaar aan het werken. Ja, het is echt geweldig. Maar het is maar net welke kaarten spreek je aan. Er zijn ook gewoon heel veel Le Normand sets te koop, absoluut. Even kijken. De dobbelstenen. Inge heeft het helemaal goed. En Boeske ook, de dobbelstenen. Klopt. Mocht je een klant hebben en bijvoorbeeld die vraagt dan, ja, wat voor werk past bij mij? En je zou dit trekken, dan zou je kunnen denken aan in een casino werken. Dat hebben jullie echt supergoed. Ook een Expanded Le Normand. Schoonheidsspecialisten. Schoonheidsspecialisten is ook een Expanded Le Normand kaart. Welke kaart van de 8, deze heb ik even niet meegerekend, maar welke kaart van de 8 doet jou denken aan schoonheidsspecialisten? En hij kan ook voor iets anders staan, maar dat zal ik zo even zeggen. Boeske. Inge, tot ziens. Je kan altijd nog weer een andere keer het filmpje bekijken. Leuk dat je er was. En tot kijk weer. Ja, het masker, klopt. Kijk. Klopt, het masker, goed. Masker kan dus ook staan voor creativiteit. Daar kan het, of creatieve beroepen, zeg maar. Daar kan die ook voor staan. Dat is het masker. Hartstikke goed, super. Nou, de volgende. Detective. Detective. Ik weet niet zo goed hoe ik het uit moet spreken. Waar staat deze ook weer Expanded Le Normand voor? Voor detective. Waar staat die voor? Welke van de 8 kaarten heeft dit aan? Ik ben heel benieuwd. Ik denk dat jullie dit wel weten. Dus kijk maar even goed naar die 8 kaarten op zich. Ja, Boeske heeft het goed. Klopt, de loop vergrootglas. Helemaal goed. Klopt. Ja, Inge heeft het ook goed. Vergrootglas. Klopt. Ja, dat is deze kaart. Op zich niet zo moeilijk, hè? Deze. Dan gaan we verder met. Dit heeft 2 dingen. Ga ik even noemen. Het gaat om het beroep tuinman. En het kan dus zowel als Expanded Le Normand kaart of als gewone kaart. Ik ben heel benieuwd van mensen die gewoon geen Expanded Le Normand hebben, om te kijken van, welke in de 36 kan er staan voor tuinman? Dat is op zich niet zo moeilijk. En Expanded Le Normand, daar zit hij ook in. Dus ik ben gewoon benieuwd. Ik ga ze alle 2 even bijpakken. En ik ben benieuwd eigenlijk of jullie ze ook allebei weten. Of dat je er 1 weet, dan is het ook goed. Maar wie weet heb je ze allebei en weet je ze ook allebei. Ik wacht nog heel even. Ik zie al een antwoord verschijnen van Inge. Dus ik ben heel benieuwd of er nog meer mensen denken van, ik weet het. Dit is echt wel een goede oefening om te doen, omdat toch nog wel een aantal klanten komen met werkvragen. En er zijn echt wel veel klanten, of een aantal klanten, die echt niet weten wat ze willen. Die weten gewoon echt niet wat voor beroep bij hen past. Dat zou je gaan meemaken. Je zal misschien denken, dat is gek, want waarom weet je niet wat voor beroep er bij me past? Maar er zijn er echt wel een aantal. Oh, super. Boeske, dikke kus van mij. Leuk dat je er was. Dit filmpje kan je altijd nog een andere keer bekijken. En dankjewel voor je compliment. Ik vond het heel erg leuk. Ja. Nou, inderdaad. Inge, de tuinman, klopt. Dat is van de gewone Le Normand. Dat heb je helemaal goed. En ja, de dolf, die heb je ook goed. Dus je hebt ze allebei. Heb je ze gewoon goed. Ja. Je bent er wel hartstikke goed in. Je ziet het. Nou, even kijken hoor. Dus die kan je dus ook weer even terugleggen. En even kijken, waar waren we gebleven?
Oh, deze is makkelijk. Deze weet je. Een boer. Oké, dit is een gewone Lenormand. Dus de 36 kaarten. Kan ook met de mail. En kijk even of je de kaart, dat je denkt, hey, dat geeft beroep boer aan. Dus het beroep boer is ook weer 1 kaart. En die staat eigenlijk altijd standaard voor boer. Altijd. Dus, wie weet het? Deze is wel heel erg makkelijk. Dus ik denk dat jullie dit wel weten. Oké, ik ga hem zeggen, want dit weten jullie wel. Dat is boer. Wat is boer? De zeis. Dus de boer geeft de zeis aan. Dat is eigenlijk altijd. En dat kan nog meer met meer beroepen. Welke beroepen zouden nog meer, zeg maar, dit aan kunnen geven? Ja. Er zijn nog een aantal beroepen die de zeis aangeven. Ik ben benieuwd of jullie weten welke beroepen dat zijn. Dat heeft ook te maken met, zeg maar, de zeis, tenminste qua scherpte en zo. Misschien dat jullie dat weten. De zeis. Nou, ik zal het zeggen. Dat is, zoals naast boer, zou het ook slager kunnen zijn. Maar het zou ook kapper kunnen zijn. Dus kapper of slager, dat zou ook een optie kunnen zijn met de zeis. Oké, dan. Student. Daar ben ik benieuwd naar. Dat is ook weer de gewone Lenormand. En dan hebben we het over student. Welke kaart geeft van de gewone Lenormand student aan? Inge, je hebt het over iemand die beslissingen, brandweer, wat bedoel je daarmee? Politie. Politie is, dat is een andere kaart. Ik zal hem je laten zien. Dat is ook weer wat ik geleerd heb. En op zich, ik denk als je hem ziet, dan snap je hem wel. Dat is deze. Dat is politie. Klopt. En je had het over, we hadden het over student. En inderdaad, ja, het boek. Dat klopt, helemaal goed. Dat heb je goed. Dus het boek, dat is, precies wat je zegt. Dat is student. Daar wordt het ook vaak voor gebruikt hoor. Als je werkleggingen, dit kan met de opleidingen te maken, dat kan met cursus te maken hebben, dat kan in de boeken duiken te maken hebben. Dus echt met werkleggingen is het een hele mooie kaart. We hebben het nu natuurlijk ook over een werklegging. Hè? Ik bedoel, dit gaat over beroepen, dit gaat over een werklegging. Dus doe er echt je voordeel mee. En het komt vaker voor dan dat je denkt, vragen over werkleggingen. Dus dit heeft een hele goede aanvulling. Nou, ik heb het eigenlijk al gezegd, dus ik heb het hier staan, maar ik heb het eigenlijk al gezegd, dus ik ga het gewoon zeggen. Dit keer, dat is de kapper, dat is zeis, dus de kapper kan ook de zeis zijn die je dan trekt, zeg maar. Nou, gaan we gauw weer verder met de volgende en dat is journalist. Oké, journalist. Welke kaart van de gewone Lenormand geeft aan journalist? Ik ben ook benieuwd of je met een andere kaart komt. Dus ik denk dat er nog wel een andere kaart voor zou kunnen staan. Journalist. Ja, waarom ster? Omdat, sowieso doet die ster me denken aan de politie. Het staat er ook voor. Ja, dat is een goede vraag. Waarom? Mij doet het meer denken aan het logo of iets van de politie. Dit, zeg maar.
Waarom? Ik weet het niet. Zelfs als met die lijkkist denk ik ook van, oké, chirurg. Ja, moest ik ook even heel goed nadenken waarom. Ze hebben het eenmaal zo gedaan. In principe zou je, als je echt denkt van ik heb daar helemaal niks mee, dan zou je in principe ook wel die zeis ervoor kunnen gebruiken. Maar wordt in het algemeen niet echt voor gebruikt. Maar ja, ik gebruik hem zelf altijd. Ik zou mezelf wel altijd voor dit als voor politie gebruiken. En dan heb ik het meer over, het doet me gewoon denken, blauw en geel. Ja, aan de een of andere manier aan de politie. Dus ik heb er niet echt een antwoord op. Maar het is meer wat er in de boeken staat, enzovoort, enzovoort. De brief. Ja. Ja, precies, de brief. Klopt. In principe zou het ook nog dit kunnen zijn, het boek, maar ja, hou het op de brief. Dat vind ik wel eigenlijk wel duidelijker dan het boek voor journalist. Dus deze. Nou, ik vind dat je het super goed doet hoor. Je hebt echt, het is allemaal, dat ik denk, nou, gewoon goed, weet je wel. Oké, nou, hier ben ik benieuwd naar. En moet je even goed nadenken. Het staat alle twee voor het beroep. 2 kaarten staan ervoor. Je kan de ene zeggen, het andere zeggen. En ik zal het zeggen, arts. Dus het gaat om het beroep arts. Het is in de gewone Le Normand. Dus jullie kunnen gewoon allemaal meedoen. Geen expanded Le Normand. Er staan 2 kaarten voor en ik ben benieuwd of jullie weten welke kaarten dit zijn. Dus welke kaarten staan er voor arts? Wat voor arts maakt niet uit, maar wat arts in het algemeen. Dus ik ben benieuwd. Ruiten, Inge, heb jij het over... jij hebt het waarschijnlijk nog over, zeg maar, journalist. Ruiten, ik moest er zelf ook wel aan denken. Boom. Ik begrijp het. Ik zat er zelf ook aan te denken, aan boom. Maar is het niet? Maar het wordt volgens mij wel gebruikt, maar niet als arts. Ja, ik snap het, is gezondheid. Ja, daar heb jij echt een heel goed punt. Alleen, naar mijn weten, wordt die niet gebruikt als artsenkaart. Nee. Ja, ik vraag me ook weer niet waarom. Het wordt echt gebruikt voor gezondheid. Misschien kan die wel ernaast liggen, dan is het nog duidelijker. Maar ja, ik vind het hartstikke goed gevonden. Want dit is gezondheid, dus dan denk je aan een arts. Dus de logica is gewoon absoluut. Boom, wolken. Ja, heel goed. De wolken. De wolken wordt gebruikt voor arts. En leidinggevende in het algemeen. Hè? Dit is natuurlijk ook best wel een werklegging. Dus leidinggevende wordt deze sowieso, maakt niet uit wat voor gebied, leidinggevende, maar ook als arts, de wolken, die worden daarvoor gebruikt. Er is nog een kaart die ervoor gebruikt wordt en ik denk dat je dat wel begrijpt als je de kaart ziet. Maar ik ga hem tegen je zeggen. En dat is de slang. Denk maar aan het teken. Ja, het escalaatteken. Dus denk er maar aan en dan zie je dat de slang, kan ook voor dokter staan. Maar het kan dus allebei. Het kan dus zo en het kan even zo. Dus het kan dus echt allebei voor arts staan. Deze 2 kaarten. Dus dat is goed. Maar ik begrijp jouw boom absoluut, want dat is heel begrijpelijk. Nou, dit is weer... Nou, dit is de gewone Le Normand, wat ik nu ga zeggen. En het heeft te maken met een sleutelmaker. Dus het gewone Le Normand, de mail Le Normand kan ook meedoen. Het heeft te maken met een sleutelmaker. Welke kaart staat er voor sleutelmaker? Welke kaart? Dus het gaat over beroepen. Het gaat over welke kaart er past bij een beroep. En het gaat erom dat dit ook met werkleggen te maken heeft. Het filmpje kan je natuurlijk altijd nog later bekijken. Je kan natuurlijk altijd later nog gewoon meedoen.
En ik zie dat Inge, die is heel goed bezig. Echt, haast alles wat ze zegt, klopt. Dus we hadden het over sleutelmaker. En Inge zegt, ja, dat is natuurlijk logisch. De sleutel. Ja, en dat klopt. Dat is ook logisch. En de sleutel staat inderdaad voor sleutelmaker. Dat heb je hartstikke goed. Nou, sleutelmaker. Oké. Dit is ook geen moeilijke. Inge, deze snap jij. Deze, ik denk dat jij wel weet welke het is. Dit gaat ook weer om de gewone Lulleman. Het gaat om werken in een bibliotheek. Dus je werkt in een bibliotheek. Welke kaart staat voor werken in een bibliotheek? Dus welke kaart? Ja, het is er nog steeds, een bibliotheek. Het is niet uitgestorven. Ik dacht altijd van, het is uitgestorven, maar nee, het is nog steeds... Hey Karin, leuk dat je er bent. Vorige keer was je weggegaan. Vegan was weggegaan, jij was weggegaan, maar ik zag het van jou niet. Ik zag het van jou pas dat je wegging toen ik het filmpje opnieuw bekeek. Daar dacht ik van, dan wil ik echt nog wel even zeggen dat ik had het niet gezien, anders had ik je zeker gedag gezegd. Ik vind het superleuk dat je er bent. Karin en Inge, jullie hebben het allebei gewoon hartstikke goed. Het is het boek. Ik kan er niks aan toevoegen. Ik weet ook geen ander, is ook geen ander voor. Het is precies het boek, het klopt. Ah, gelukkig. Want ik dacht, vegan en vegan was 4 keer. En ik had 4 keer gezegd vegan. Toen dacht ik later, en ik zag jou helemaal niet. Ik had het wel op mijn neergezet bij mijn filmpje. Maar ik weet niet of je dat gelezen had. Dus ik ben blij dat je er nu bent. Want, ik vind het gewoon heel leuk dat je er bent. Ik waardeer het ook heel erg. Dus super dat je er bent. Goudsmid. Welke kaart staat voor Goudsmid? Ik ben benieuwd of jullie het weten. Ik denk het wel. Het is weer een gewone Lulleman kaart. Dus je hoeft niet te kijken bij je Expanded Lulleman. Je kijkt gewoon bij je gewone Lulleman. Ik ga hem even bijpakken al. Dus dit weten jullie wel hoor. Ik zie al een antwoord. Dus dit is ook weer een werklegging. Hè? Dus zie het niet alleen maar als beroepen, wat moet ik ermee? Nee, dit kan je ook heel goed integreren in werkleggingen. En het zal ook best absoluut voorkomen dat de klant het heeft over dat hij een goudsmid is. En dat kan gewoon heel... Ik heb allerlei beroepen al de revue zien passeren met al mijn leggingen in deze 4 jaar dat ik aan het leggen ben. En ja, goudsmid dan niet, maar ik heb echt heel veel gezien. En dat is ook heel fijn dat het dan weer terugkomt in de kaarten. Nou, je ziet het al. Het is de ring sleutel. Ja, dat had eigenlijk ook gekund. Ja, ik begrijp het wel, want een sleutel kan van goud zijn. Ik ga hem even bijpakken. Een sleutel kan van goud zijn. En, weet je, maar het wordt inderdaad, zeg maar, wat de Lulleman zelf altijd doet, is de sleutel gebruiken, de ring gebruiken als, zeg maar, juwelier of goudsmid of wat dan ook. Dus dat is eigenlijk doet deze. Maar ik begrijp waarom je deze hebt gezegd, want het is ook zo'n goudkleurige. En zeker als je de Gilded Reverie hebt, dan snap ik dat goed. Maar het is inderdaad de ring, die wordt dan gebruikt daarvoor. Nou, deze weten jullie. Het is gewoon heel makkelijk, deze weten jullie. Bergbeklimmer. Oké, bergbeklimmer. De gewone Lulleman gaat het om. Het is echt gewoon, het is niet zo moeilijk. Ik denk dat jullie deze gewoon weten. Ik hoop dat jullie je kaart hebben 1 van 10 hebt, 11 tot 20, 21 tot 30, 31 tot 36. Echt gewoon een beetje dat je die gewoon in rijtjes hebt liggen, anders dan kom je er misschien helemaal niet uit. Expanded Lulleman heb ik ook apart liggen. En ik heb deze kaarten ook apart liggen. Deze. Ja, de berg. Ja, nou ja, ik hoef niks toe te voegen. Het is de berg, hè, klopt. Ja, bergbeklimmen, ja, het is echt simpel, maar dit is hem gewoon de berg. Dus dat klopt. De volgende. Ja,
Weerman of weervrouw? Daar is, ik moet wel zeggen, dat ik dacht van, dit kan ook andere kaarten voor gebruikt worden. Dus ik ben ook wel heel benieuwd of jullie met andere kaarten komen dan die ik heb. Dus het gaat om weerman of weervrouw, maar ik vind dat daar zelf meerdere kaarten voor staan. Dus ik ben ook heel benieuwd wat jullie... Ik ga hem even bijpakken. Welke ik sowieso had. Maar dit zijn er meerdere, vind ik. Dus die pak ik er ook bij. Dus het gaat om weerman of weervrouw. Ik wil te denken aan Oepmoorn. Hij is er nog, hè? Hij bestaat nog, hè? Dat is zo grappig. Dus weerman of weervrouw. Nou, ja, de wolken. Ja, precies. Die had ik ook, de wolken. Ben ik wel heel benieuwd, Karin. Je hebt het over de ruiter, hè? Voor weerman en weervrouw, hoezo de ruiter? Daar ben ik heel benieuwd naar. De tuin. Oh, wat een... Oh, daar heb ik helemaal niet bij nagedacht. Ik ga hem even... Dus ik ben benieuwd naar Karin, de ruiter. En ik hoor dus de tuin. Als weerman en weervrouw. Ja, waarom niet? Die heb ik nog wel even nagedacht. Nieuwsweer. Ja, dat hij het nieuws komt brengen, bedoel jij? Bedoel je dat Karin, dat hij het nieuws komt brengen? Is dat hij komt het nieuws brengen op zijn paard of zo? Is dat wat je bedoelt? Inge heeft het over de maan. Heb ik er nog eens bij liggen? Ja, kan ook. Ik vind het wel goed. Want het is toch het weer. Het weer is de maan. Maar oké. De maan. Wat is de tegenhanger van de maan? De zon, ja. Kan ook, hè? En wat hoort er nog meer bij de maan en bij de zon? Ja, je bedoelt het weermannieuws. Ja, ik begrijp het. De ruiter, omdat het nieuws wordt gebracht. En ik snap nu wat je bedoelt. Super bedankt. Nee, die wordt er niet voor gebruikt. Ja, de zon, de sterren, juist. Ja, toch? Ja. Ja, goed, oké. Ze zeggen, nou ja, dit is dan de meest logische, de wolken. Dan heb je alles eigenlijk te pakken. Dan heb je de maan te pakken, je hebt de zon te pakken, je hebt de sterren te pakken. Dus je hebt eigenlijk alles globaal te pakken. Zeg maar 1 voor de prijs van 4. Maar je hebt gewoon, of 1 voor de prijs van 3. Maar je hebt gewoon, met deze heb je alle, zeg maar, dag, nacht, sterren te pakken. Maar in principe, ja, ik begrijp dit. Dus als jij wil dat het hiervoor ligt, weerman, of 1 van deze kaarten, ik vind het helemaal goed. Het is wel de wolk, omdat je dan alles pakt, alles in 1 pakt eigenlijk, zeg maar. Maar ik vind het, briljant. Ik vind zeker die tuin briljant. Want ja, dit vind ik echt briljant verzonnen. Ik had hem zelf nog niet. Ik begrijp gewoon de logica ook. Dus die vind ik echt leuk. Echt verrassend. Dit soort filmpjes is altijd heel verrassend om te zien wat jullie allemaal zeggen. Oké, nou, dit ga ik vertellen. En dit zal misschien vreemd zijn. Of jullie begrijpen het niet, of jullie snappen het wel. Daar ben ik heel benieuwd naar. Het is iets een kaart die ik zelf altijd trek voor het beroep, wat ik nu ga zeggen. En ik vind hem op zich wel logisch. Ik heb er ook over nagedacht van oké, ja, die kaart staat daarvoor, dat vind ik zelf logisch. Ik ga het vertellen. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Werken in een reformzaak. Oké, het gaat over de gewone lulleman. Dat is niet de expanded lulleman. Het gaat om werken in een reformzaak. Ik ben benieuwd of jullie dezelfde kaart trekken als ik. Want eigenlijk staan er ook weer, vind ik persoonlijk, verschillende kaarten voor. Alleen bij mij, ja, kwam die uit een legging. En toen ik had op een gegeven moment een grote legging voor mezelf gedaan. Werklegging over verschillende beroepen. En wat het mij zou gaan brengen in de toekomst. En dan zijn de beroepen heel belangrijk. Want er kunnen echt allemaal beroepen uitkomen. Dus ik doe dan meestal 1 rijtje voor
één soort beroep. Ja, ik heb best wel veel beroepen, verschillende beroepen. Dus dan deed ik 1 of 2 rijtjes voor 1 beroep en dan weer verder met een beroep en dan weer verder met een beroep. En ik kon echt zo van, oké, wat ga ik doen? Oh, ik ga dat doen. Oh ja, dat is zo. Oh ja, daar ben ik al mee bezig. Gaat het door? Gaat het niet door? Ja, het is gewoon geweldig. Ja, nou ja. Ik hoor klaver, kruiden. Ja, nou precies. Heb ik ook. Dus zo raar is dit niet. Oké. Het had ook nog gekund deze. Dat je toch met medische dingen bezig bent, of kruiden, of het is natuurlijk homeopathisch vaak, maar het is toch medisch. Maar nou ja, precies. Nou ja, echt, bij mij komt het echt zo, als je in dat soort kruidenberoepen, of in die homeopathische shit, moet ik zo maar zeggen, komt echt deze kaart. Alternatieve beroepen, komt deze kaart gewoon tevoorschijn. Dus hebben jullie zelf wel eens, oké, ik wil nu van jullie weten, vind ik leuk. Hebben jullie zelf wel eens een werklegging gelegd wat te maken heeft met beroepen? Of dat je voor jezelf of voor een klant of met een grote legging waarvan je dacht van dat je misschien verschillende beroepen hebt, zeker als je ZZP'er bent. En dat je dan dacht van hé, oké, mooi, die kaart staat voor dat staat voor dat. Ik ben gewoon heel benieuwd of jullie ook hebben gewerkt met beroepen als dat je dan voor elk beroep een kaart hebt. Goed, dat wil ik graag weten. Is dat zo? Hebben jullie dat gedaan? En mocht je dit filmpje laten zien, dan vind ik het leuk als je het hieronder zet. Of ook misschien voor jullie, misschien Karin of Inge, dat jullie denken van, oh ja, dat je later na het filmpje denkt van, oh ja, dat heb ik wel gedaan. Zet het maar gewoon hieronder. Ik vind het gewoon superleuk om dat te weten. De klaver, nou precies, dat had ik ik heb een reformzaak staan. En nou, daar was die dus voor. Ja, biologieleraar. Oké, Inge, maakt niet uit. Mocht je het ooit eens gaan doen, kan over een jaar zijn. Deze filmpjes blijven er toch op staan. Ik ben gewoon heel benieuwd of je ooit eens mee gaat werken. Het zal vast, want je zal heus wel eens werkleggingen gaan doen. Is het voor jezelf, is het voor collega's, is het voor kennissen, zijn het voor vrienden of familie? Je zal allicht dit gaan doen. Biologieleraar. Dat is de gewone lulleman. En daar denk ik dat er misschien nog wel een ander kaartje voor staat. Karin zegt, ik heb deze nog niet op deze manier gelegd. Welke een legging over mijn praktijk? Ja, wel leggen over mijn praktijk. Hier wil ik wel mee gaan werken, juist. Als je, zeg maar, jouw praktijk, ja, ik weet wat jij in feite doet. Jij zou ook inderdaad, ja, dat weet je, het huis wordt vaak voor de ZZP'ers gebruikt, hè, deze kaart. Het werk, jij bent met de spirituele bezig, dan zou je inderdaad weer die kaart die we net hebben gehad. Ja, spirituele, dan zou ik eerlijk zeggen deze. Inderdaad, spirituele. Ik ben wel heel benieuwd. Of wat? Ik zie al antwoord, zie ik staan, boom, tuin. Dus het gaat om biologieleraar, boom of tuin. Ja, inderdaad, dat zijn precies dezelfde kaarten als die ik ook had. Ja, ik heb 1 opgeschreven, maar inderdaad, ik dacht ook aan boom. Wat kan ook, of boomsjuur of wat dan ook. Maar deze kan ook, dus. En dit, ja, de tuin, precies. Dus de tuin of de boom, dat kan eigenlijk in principe allebei. Ja, dus deze dan zou ik gebruiken omdat het meer aangeeft dan alleen een boom. En tuinman ook vaak meer dingen doet dan alleen met de bomen. Maar inderdaad, het kan gewoon allebei. Dus ik vind het super goed gezegd. Absoluut. Ja, heel goed over nagedacht. Oké, deze is leuk. Deze is grappig. Dit weten jullie gewoon. Een vogelspotter. Welke kaart staat er voor een vogelspotter? Dus iemand die altijd maar met zijn verrekijkertje urenlang. Ja, mensen kunnen heel fanatiek zijn, weet je wel, die dan echt met hun verrekijker urenlang gaan kijken van. En vogels spotten. Dus welke kaart staat voor
vogel. Ja, de vogel. Of deze. Ja, of de uilen, ja, precies. Maakt niet uit, je kan deze trekken, je kan deze trekken. Het is allebei gewoon goed. Dus inderdaad, ja, de uilen is normaal in de relatievragen. Zijn de uilen gaan altijd, zijn diepgaander. Bijvoorbeeld in een gesprek, als je dit gaat altijd over koetjes en kalfjes. En deze gaan dan over de wat diepere gesprekken, of de wat serieuzere gesprekken, of misschien iemand op het matje roepen. Of met een werklegging is het vaak dat het echt wel een stevig gesprek kan zijn, maar ook misschien een heel fijn gesprek door een contract of wat dan ook. Als je zo zou liggen, zou het wat minder zijn met het gesprek. Dat geldt natuurlijk ook voor deze. Maar in principe is dit is gewoon heel mooi diepgaand gesprek. En dit is gewoon een beetje koetjes en kalfjes, bla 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 bla. En daar staat hij inderdaad voor vaak met gewoon relatieleggingen. Nou, en dit staat als vogelspotter. Kan ook natuurlijk alle andere beroepen zijn met vogels. Kan het ook zijn. Maar helemaal gelijk in. Jullie zijn gewoon hartstikke goed. Klopt precies. Deze heb ik... Oh, wacht even. Er komt eerst nog eentje en dan ga ik iets zeggen. Sterrenwacht. Oké, sterrenwacht. Iemand die 's nachts op de sterren kijkt, omdat voor ze als beroep, zeg maar. Dus wat geeft het aan? Sterrenwacht. Nou, die weten jullie wel. Sterrenwacht. Die is niet zo moeilijk. Dus ze is de gewone lulleman weer. En dat gaat over, de sterren. Ja, inderdaad. Ja, goed. En 10 met een griffel. Ik kende een keer iemand, een mevrouwtje waar ik oppaste, een vrijwilligerswerk, en die was lerares geweest, of juffrouw, en die zei dan tegen mij, je krijgt een 10 met een griffel. Nou, jullie ook. Een 10 met een griffel. Nee, het is gewoon hartstikke goed. Super. Dan ga ik iets zeggen. Dat heb ik getrokken, en het staat ook, zeg maar, in de boeken dat het zo hoort. Ik heb het woordje hoort, onzin. Maar je hebt altijd een geraamte nodig eerst om met de lulleman om je aan op te hangen, om het zo maar te zeggen. En vanuit daaruit kan je lekker speels zelf dingen gaan ondervinden of dingen gaan veranderen. Nou staat er echt in de lulleman boeken, staat er dus dit beroep dat voor een bepaalde kaart staat. Maar het klopte ook, want ik heb een klant gehad en dat klopte ook. Oké, piloot. Piloot. Ik heb een klant gehad en op een relatievraag aan haar, tenminste de relatie die ze had of die ze wilde hebben, die was piloot. Nou, ik ben benieuwd. Oh ja, de maan. Of is er nog een... Ja. Oké. Ooievaar. En hoezo ooievaar? Inge, ik ben benieuwd. Schip. Pak hem even bij. Oké, Inge, ik ben benieuwd. Waarom ooievaar? En Karen ben ik benieuwd naar hoezo het schip. Ik heb ze allebei er even bijgepakt. Nou, dat is een hele duidelijke uitleg. Inge zegt, ik kies voor de ooievaar. Hey Helgi, wat leuk dat je er weer bij bent. Super leuk dat je er weer bij bent. Ik ben heel benieuwd wat jouw antwoorden zijn. We zijn bezig met beroepen. Dat ga je vast gebruiken met werkleggingen. Ik weet niet of mensen denken van dit filmpje ga ik niet gebruiken. Ik denk dat je er best wel iets aan hebt, absoluut. Nou, Inge zegt de ooievaar, want dan een piloot, dus die vliegt. Vogels vliegen, dus de piloot vliegt ook. En Karin heeft het over het schip. En ik ben ook heel benieuwd waarom jij voor het schip hebt gekozen. Karin, ben ik heel benieuwd naar. En Helgje, superleuk dat je er bent. Geef niet. Ik begrijp, op zich snap ik hem wel. Het heeft ook te maken met vervoer. Het is ook vervoer. Het is alleen een langzaam vervoer, maar het is wel vervoer. Dus ik snap de logica wel. Maar inderdaad, het is de ooievaar.
Ik vond het zo raar toen ik hem trok. Ik dacht, wacht, oh, piloot. Oh ja, precies hetzelfde als dingen zegt. Maar ik moest zelf even goed over nadenken van, nou Helgje, welkom dat je er bent. Leuk. We hebben het dus over beroepen. Het gaat om 1 kaart, dus niet als de vorige keer over 2 kaarten. Ik zeg een beroep en jij kijkt welke kaart erbij past. Als het een gewone kaart is van de Mail Lunamal of de gewone Jill Reverie, dan zeg ik dat. Is het de Expanded Lunamal kaart, dan zeg ik het ook erbij. Dus dan hoef je niet helemaal je rot te gaan zoeken, zeg maar. Nou, we zijn gebleven bij nummer, even spieken, 28. 28. Helgje, ik weet natuurlijk Helgje, ja. Dus heet je echt Helgje, of heet je Helma, of heet je Helga, of heet je... Ik ben heel benieuwd hoe je in het echt heet. Dit gaat om ongedierte bestrijden. Dus dit gaat om een ongedierte bestrijden. Het gaat om de gewone Lunamal. Helga. Hey Helga. Ah, super. Leuk dat je er bent. Ik denk, Helgje, dat zal vast niet. Dat zal vast niet. Hey, leuk dat je er bent. Ja, super. Het gaat dus om ongedierte bestrijden. Welke kaart van de gewone Lunamal gaat om ongediertebestrijding? Nou, ik zie hier al 2 antwoorden. Ja, 3 antwoorden. Het is gewoon helemaal goed. Het is leuk, hè? Ik bedoel, ik vind het grappig. Dit kan namelijk ook wel voorkomen als je een keer een legging hebt met bijvoorbeeld als je zegt van nou, ik wil een keer een huis gaan kopen. Ik zeg maar wat. Hè? En je legt dit. Dan zou het ook kunnen zijn, nou ja, pas op voor ongedierte of weet je wel. Dat kan je allemaal wel bestrijden, maar dit is niet zomaar een filmpje. Dit kan echt, dat heeft ook wel vele facetten, zeg maar. Maar inderdaad, ja, dit is grappig, hè? Ik heb dit gewoon, ik probeer gewoon elke keer weer andere filmpjes te maken. En ik denk gewoon dat je hier echt wel iets aan gaat hebben, echt. Want het is eigenlijk een soort werkleg. Dan zie ik maar gewoon zo. Leuk, ik vind het super dat je het leuk vindt. We gaan verder met... Oh, dit is een expanded Lunamal vraagje. Dit is beroep nummer 29. Ik heb er 50. Ik ga nog wel even door. Dit gaat over een clown. Oké, nou, dit is expanded Lunamal vraag. Dus dit gaat over een clown. Wat gaat er om een clown? Welk beroep? Ik ben benieuwd. Ja. Zal ik het maar zeggen? Jullie hebben gelijk. Dat is een masker. Ja, dat gaat over een clown. Leuk. Ja, klopt. Precies. Dierenverzorgster. Dierenverzorgster. Maakt niet uit. Maar welke kaart, en dit heb ik niet zelf verzonnen. Dit is gewoon echt zoals het in de boekkaart staat. Dus welke kaart staat voor dierenverzorger of dierenverzorgster? In feite zou dat ook weer verschillende kaarten kunnen zijn. Maar hou deze kaart, zeker als je in het begin legt, de kaarten, hou maar gewoon even specifiek de kaarten die er echt voor staat. En daarna, over een aantal jaar, kan je nog altijd gaan freewheelen met een andere kaart. Maar doe in het begin maar even gewoon, moet maar even, weet je wel. Daarna kan je gewoon lekker gaan freewheelen. Nou, dat bedoel ik, hè. Dus er zijn een hoop kaarten. Helga heeft het over een hond of een paard. Nou, in principe zijn er heel veel dierenkaarten in dit. Hè? Dus ook inderdaad de ruiter. Ja, in principe, er zijn echt heel veel kaarten. Dus, maar de kaart die er officieel voor staat, dat is inderdaad de hond. Heel goed. Dus wat er officieel voor staat, dat is inderdaad de hond. Slang. Ja, precies. Je kan alle dierenkaarten pakken, maar de officiële, je zal ook gaan merken dat als je gaat leggen, als je net gaat leggen, dat heel veel van je leert uit de boeken, uit de filmpjes, uit wat anderen ook zeggen, dat het vaak gewoon klopt met hoe je gaat leggen.
Maar in principe kan elke dierenkaart in de Lenormand ervoor staan, in feite. Alleen hou het maar gewoon even basic op waar het... deze is zeg maar wat in... Dit is geloof ik al, spel is geloof ik al... Of kaarten is al een aantal 100 jaar, een paar 100 jaar oud. Dus dit is echt geënt op vroeger. En nou ja goed, de hond is inderdaad zo. Maar je kan later, als je een paar jaar dit doet, kan je altijd tegen de kaarten zelf een andere kaart aanduiden. Maar het gaat inderdaad om de hond. Ja, precies. Maar alle kaarten zijn wel, nou ja, maar hou de hond maar gewoon aan hoor. Verpleegster. Verpleegster. Welke kaart staat als verpleegster? Naar mijn weten staat er gewoon maar 1 kaart voor de verpleegster. Dus ik ben benieuwd waar jullie mee aankomen. Het is een gewone kaart. Het is niet een Expanded Lenormand kaart. Het is een gewone kaart. Kijk even op je gemak. Ja, het kan een beetje een breinbreker zijn. Ik bedoel, verpleegster, ja. Moet je echt wel even misschien wat meer van de kaarten weten. Of wat langer met de kaart hebben gewerkt. Ik snap dat dit niet... Ja. Helga, ik begrijp je dame. Een verpleegster, een vrouw. Het staat inderdaad niet echt op de kaarten zelf. Dus ik snap jouw ding. Ik zal even een hint. Ja, het is een kaart die te maken heeft met... dat je van iemand op aan kan. En dat hij echt heel veel voor je over heeft. En dat je op diegene kan bouwen. En dat hij verzorgend is. En deze kaart staat sowieso als kaart, als persoonlijkheidskaart. Dus als persoon, als karakter. Ook voor verzorgend. Dus die kan je ook meteen meenemen. Niet alleen in je werkleggingen, maar gewoon in het algemeen als karakter. Ga ik ook nog een filmpje over maken, misschien ook wel leuk. Over karaktertrekken, relaties en over persoonlijkheidskenmerken. Misschien ook wel een leuke. Ja. De beer staat... Ik weet niet of jullie... of Helga, of jij bedoelt dame staat voor verzorgend. Maar in ieder geval, het is inderdaad de beer die staat voor verzorging. Verzorgende, iemand die voor de ander heel veel over heeft. Want de beer staat namelijk voor een moeder. De moederrol, de verzorgende rol, dat is gewoon zo. Dat staat er gewoon eenmaal voor. En inderdaad, de beer, dat is de verpleegster. Want het ziet er niet uit als een verpleegster, hè? Zo'n beer. Zou je toch niet zeggen? Nee, maar het is inderdaad de beer. En de volgende keer ga ik ook wel eens hebben over karaktereigenschappen. En kijken of jullie dat weten in de kaart. Dat is misschien ook wel een hele leuke. Want dat ga je heel veel krijgen. Als jij kaart gaat leggen voor klanten, is 90% relatievragen. Waarvan minstens 40 of 50% gaat over hoe is diegene qua karakter. Dus, maar dat is iets voor de volgende keer. Ik zal het meteen even opschrijven, persoonlijkheidskenmerken. Want het is wel een leuke voor een filmpje. Zo, oké. Dan gaan we verder. Dames. Het zijn alleen maar dames. Ja, heel veel vrouwen werken. Heel veel vrouwen spiritueel. Het zijn vaak meer vrouwen dan mannen. Dat sowieso. Die daar interesse voor hebben. Coach. Het volgende beroep is coach. Het gaat om de gewone Lenormand. Dus de mensen die de Male Lenormand, die kunnen ook gewoon meedoen. Wat geeft de kaart coach aan? Een coach kan echt van allerlei soorten coaches zijn, hè? Maar gewoon in het algemeen de coach. Het gaat om de gewone Lenormand, maar het kan ook gaan om de Expanded Lenormand. Dus je kan 1 kaart uit de gewone Lenormand trekken. Mocht je de Expanded Lenormand hebben, kan je daar ook een kaart uithalen die staat voor coach. Heel verhaal, maar ik ben heel benieuwd of jullie die uit kunnen halen. Dus het gaat om coach, gewoon een algemene coach. Als je er bent en meekijkt, ik zie dus wel hoeveel mensen er meekijken. Ik zie alleen niet
wie het zijn als ze niet een comment plaatst. Dus ik zou het heel leuk vinden als jij jezelf ook even, als je even gedag zegt hier in deze groep. En dan vind ik dat leuk, dan ga ik je even verwelkomen. Nou, ik zie dus hier staan, gaat over coach, toren. Ik vind toren vind ik goed, oké. Heb jij de Expanded Normal, Inge? Die heb jij, hè? Dan zou je ook nog even kijken in de Expanded Normal of je daar iets kan vinden. Dan ga ik het zeggen, in ieder geval van de gewone Normal. Hey, ik zie hier een nieuw gezicht, Monique. Wat leuk dat je er bent. Monique, geweldig, echt leuk dat je er bent. Het vosje, het gaat om coach. Ik vind het vosje best wel goed verzonnen. Ik bedoel, het vosje is slim, het vosje weet veel. Dus ik vind hem wel goed verzonnen, alleen hij staat niet voor coach. Maar hij is op zich wel leuk verzonnen van je. Dus ik vind het heel leuk dat je daarmee komt, absoluut. Masker. Nee. Ik zie goede antwoorden. Ja, ik ga het zeggen. Nou, de coach is dus de lelie. Lelie staat traditioneel voor de coach. Dus de lelie staat altijd voor coach. Traditioneel, hè? Dus wat de mensen altijd... hoe het in de boeken staat, zou ik zeggen. En de Expanded Normal, dit heb ik zelf even verzonnen. En ik zie het goede antwoord al erbij staan. En dat is inderdaad het kompas. Vind ik als coach, vind ik dat ook een hele goede. Dus de lelie of het kompas. Het kan allebei. Ja, goed gedaan, goed gedaan. Echt super. Je zal echt merken dat je hier veel aan gaat hebben in je leggingen. In je werklegging, maar ook in de andere legging. Nou, dan gaan we verder met een trainer, een personal trainer. Op de sportschool. Jee. Dan staat er sowieso een kaart voor sporten. Dat heb ik, die ga ik ook even bijpakken. Dus er staat een kaart voor sport. Maar dit gaat dan over een trainer, een personal trainer. Nou, dan ben ik wel benieuwd of jij... Het kan dus... het zijn 2 kaarten. 1 kaart is traditioneel en 1 kaart is wat ik gewoon zelf heb verzonnen. Dus 1 kaart is de gewone Le Normand, dat is traditioneel, wat in de boeken staat. En de andere is in de Expanded Le Normand en die heb ik zelf verzonnen. Die vind ik gewoon leuk als trainer. Denk maar aan een hoop spieren. Denk maar aan een hoop spieren. Ik zie al een antwoord. Ik wacht nog heel even, maar ik zie al een antwoord. Dus het gaat om een coach, een personal trainer. Iemand lekker veel spieren. Ik zie al een aantal kaarten tevoorschijn komen. De ruiter. Oké. Ik ga zeggen welke het is. Waarom de ruiter? Daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Ik ga even zeggen welke het is. Nou, waar het traditioneel voor staat is een personal trainer of een trainer of sporten in het algemeen. En dat bijvoorbeeld sportcoach of wat dan ook. Je zal merken dat deze kaart echt zo wordt gelegd als je hem legt, dat het zo uitkomt. Dat is inderdaad de roede. Oh ja, bewegen. Ja, oké, ik begrijp hem. Ja, ik begrijp logica. Nou, het is in ieder geval, het is niet de ruiter. Ik snap je logica wel. Maar het is de roede, inderdaad. Die had je ook al, hoor, Inge. Die had je als eerste volgens mij. Had je de roede, had je. Dus, het is wel hartstikke goed. Ik heb zelf in de Expanded Le Normand, waarvan ik dacht, dit vind ik ook wel echt een personal trainer. Met spieren. Waarom niet? We stoppen een muscleman erbij als personal trainer. Vind ik wel op zich wel... vind ik wel een plekje waard als personal trainer, zeg maar. Oké. We zijn al heel erg op de helft. We hebben er nog 16 te gaan. En ik ga het hebben met jullie over bloemist. Welke kaart geeft aan bloemist? Het is een gewone Le Normand. En het is de bloemist. Welke kaart geeft deze aan? Ik ben benieuwd. Ja. Jee. Ja, goed. Gewoon goed. Ja, absoluut. De ruiker, ja.
Ja, klopt. Het is gewoon goed. Leuk. Oké, deze is heel makkelijk. Schipper. Deze is heel makkelijk. Schipper. Welke kaart geeft aan schipper? Deze is echt heel makkelijk. Ik ben benieuwd of jullie, die weten jullie vast wel. Ja, eigenlijk zegt het al, hè, schipper. Het is gewoon een lunneman. Ja, is er maar één schipper in feite. Dat is inderdaad deze, klopt. Monique, hartstikke goed. Inge, goed. Karin, goed. Ja, Helge, goed. Ja, gewoon allemaal goed. Schipper is inderdaad. Het zou zelfs de anker kunnen zijn, maar ik zou toch gaan voor schipper, hoor, jongens. Dit bedoel ik. Ga gewoon voor schipper. Oké, deze heb ik net met Karin al over gehad. Maar ik ben benieuwd of jullie het weten. Het gaat over ZZP'er zijn. Dus een zelfstandige beroep. Ik ben benieuwd of jullie weten welke kaart staat voor ZZP'er. Het is gewoon de gewone lunneman. Dus welke kaart staat voor ZZP'er? Niet iedereen weet dat. Het wordt er wel voor gebruikt. Deze kaart wordt echt specifiek gebruikt voor ZZP'er. Ik ben zelf ZZP'er. En die kaart komt er ook altijd uit. Dus. Karin. Ja, Karin. Karin heeft het al gezegd. Ja, Karin en ik hebben... Karin heeft mijn... zeg maar, we hebben een uur, zeg maar... gespart over alle kaarten, grote leggingen en dat soort dingen. Super gezellig. Dus bij mij heeft ze dat, geen cursus, maar gewoon eenmalig heeft ze dat gedaan. En inderdaad, ja, het huis, ja, klopt. Het staat ervoor en het komt ook echt uit. Precies, het huis. Boomchirurg. Nou, deze kaart is net al getrokken als tuinman. Dus deze kunnen jullie en snappen jullie. Boomchirurg. Boomchirurg. Ik heb dadelijk een hele leuke. Hierna heb ik een hele leuke. Of leuke. Grappige. Grappig. Ook weer is het niet het juiste woord, maar wel interessant. Laat ik zeggen. Ah, lief van je. Karin zegt echt een aanrader. Ja, ik heb met Karin gewoon een uur lopen. Ze hebben mij, zeg maar, per uur kan je dan, zeg maar, een soort cursus volgen. En kan je alle vragen aan me stellen. En Karin, kwam daar zelf mee. En toen dacht ik, ik wist niet dat daar behoefte aan is. En dus met Karin heb ik een uur, of 1,5 uur hebben we gedaan, hè? Ja, super. Leuk. Ja, dat is inderdaad de boom. Boomchirurg is de boom. Helemaal goed, helemaal goed. Dus en dat vond ik ook super leuk om dat met Karin te doen. Dus dat, ja. Nou, oké, interessant. Begrafenisondernemen. Begrafenisondernemen. Wie weet dat? Begrafenisondernemen. Ja, inderdaad, de dood, klopt. Ja, dat is helemaal goed, helemaal goed. De volgende. Werken met dementie, dus werken met demente mensen. Welke kaart staat ervan? Dat is echt, je moet even omturnen, je moet even nadenken. Welke kaart staat voor, zeg maar, begrafenisondernemer? Nee, sorry, werken met dementen. Je moet even omschakelen. Ik weet niet of jullie het weten. Waarschijnlijk weet je het eigenlijk, misschien als je een filmpje hebt gezien, of als je echt boeken hebt gelezen. Ja, ik begrijp het wel, dat die wolken. Maar hij staat er niet voor. Ja, dit is best wel een doordenkertje, hoor. Want eigenlijk is deze kaart meer vanaf de andere kant gezien. Dus je hebt natuurlijk dementen die eigenlijk aan het einde van hun leven vaak zijn. Maar deze kaart staat eigenlijk aan de andere kant. Dus eigenlijk meer de jonge iets. Dus het is wel een doordenkertje. Dat geef ik toe.
Ja, zal ik het zeggen? Het is niet zo makkelijk hoor. Het is het kindje. Het kindje staat voor werken met demente mensen ook. Ja, dus dat is best wel nadenken, omdat het kindje natuurlijk voor de ene kant staat, maar het staat ook voor de andere kant, zeg maar. Dus het kindje is, het is er wel even nadenken. Nou, als laatste, ik heb er nog een aantal over, maar die doe ik een ander keertje. En dat is de jager. Welke kaart staat voor een jager zijn? Doe ik de andere kaart. Ik heb nog 12 kaarten over, maar die doe ik de volgende keer. En dan plan ik er ook meteen andere. Ik had ook nog van dat andere filmpje had ik ook nog beroepen over. Plant ik ook allemaal over. En dan begin ik gewoon weer om 2 uur. Dat is toch wel een betere tijd. En ik weet niet alleen of het volgende week is of de week erop. Maar dat geef ik gewoon weer goed aan. Ja, jullie hebben het over het vosje. En dat is dus helemaal goed, want dat is precies een jager is een vosje. Dus dat heb je, het is helemaal goed. Nou, het is eigenlijk meer dan een uur. Ik wilde eigenlijk een uur online. Ik heb nog 12 groepen over, die komen de volgende keer. Ik vond het superleuk dat jullie er waren. En kijk het filmpje nog even na. En als er dingen zijn dat je denkt, hé, daar wil ik nog even iets over schrijven. Dan hoor ik het niet over readings, maar wel over de kaart op zich. Of kaarten op zich, of hoe het hier als beroepen, zeg maar, is. En dan ga ik de volgende keer, ik denk gewoon om 2 uur, want het is een wat makkelijkere tijd dan 1 uur. Ga ik het hebben over, weer over die 12 andere kaarten. En ook over wat ik de vorige keer had, zeg maar, het gaat over woorden noemen en dan kaarten erbij zoeken. En daar had ik ook nog wat van. Dus dat wil ik ook nog gaan doen. Nou, super. Helga, leuk dat je het na gaat kijken. Inge, ja, heel graag gedaan. En jij deed het gewoon hartstikke goed. We waren gewoon elke keer hup, hup, hup. Ik denk, oh, die gaat super goed. Heb je goed gedaan. En ik wil jullie allemaal bedanken. Karin bedanken ook dat ze er was. En Monique bedanken. En, leuk dat je zegt dat je het interessant vond. En Helga zegt weer wat bijgeleerd. Leuk. Nou, dat is absoluut. Je hebt er echt zeker wat aan. Karin, nou zie ik het dan wel. Heel graag gedaan. Ze zegt dankjewel Maya. Heel graag gedaan, lieverd. Hele dikke kus voor jou. En ook een hele fijne middag. Een hele fijne avond. En voor jullie allemaal ook een heel fijn weekend natuurlijk. Kijk dit nog even na. En dan ga ik gewoon de volgende keer weer live. En dan ga ik een beetje wat ik vorige keer heb gedaan als filmpje en wat ik nu heb gedaan als filmpje, zal ik bij elkaar voegen. En dan gaan we gewoon weer lekker aan de slag met z'n allen. Leuk. Nou, dankjewel Karin, dat je zegt super interessant. En ik ga jullie een gedag zeggen. En tot de volgende keer weer. Oké, doei.